deze nieuwsuitzending. Het is nu, even de datum doorgeven. Het is actueel, hoor. Het is nu zondag 14 april. Ik ga het hebben over social media. En dan met name nu jij, Facebook en YouTube. Er zijn er nog meer, hè? Je hebt ook Twitter. En ja, LinkedIn is er ook eentje natuurlijk, maar dat is meer zakelijk of zo. Hè? Nu jij, dat vond ik. Dat vond ik toen erg leuk. En ik heb een website, dat is berry7.nl. En op die website zet ik dan in principe nieuwsberichten. Alleen het was mijn nieuwsgaring. Dus dan maakte ik een post op Nu Jij. En dan refereerde ik aan mijn website. En omdat die software die eronder loopt, het is geen gewone WordPress of zo. Dat is mijn eigen software. Daar valt er niet of nauwelijks in te brengen. Het is erg goed beveiligd. Het komt omdat ik die beveiliging zelf heb geschreven. Was ik laatst iemand en die was op mijn website wezen kijken. Dan ga je naar www.perry7.nl en dan staat er keurig een link boven. Dus, maar als je maar ergens gaat klikken, dan krijg je een link en dan allemaal havermoutpap. Die zat dus een beetje, wow, het is een voor ingewikkeld gedoe. En het ziet er wel heel technisch uit, maar het zegt de gebruiker helemaal niks. Inderdaad. Dat is ook precies de bedoeling. Geen gezeik met cookies en zo. Het hele begrip cookies, ik vind het eigenlijk driebommel helemaal niks. Doe mij maar lange URL's, zo heet die techniek. Ah, anyway. Zat ik op Nu Jij. En dan plaats ik daar een artikeltje, of zo'n berichtje op, hè. Met als link een referentie naar mijn website. Nou, het gaat over nieuws. Hè? Nou, heb ik daar ook postjes op gedaan, op Nu Jij. En het refereerde aan een essay wat ik geschreven had. Ja, dat is natuurlijk geen nieuws. Daar hadden ze van mogen zeggen, van ja, dat soort dingen doen we niet. Het moet wel een nieuwswaarde hebben. Daar kan ik me nog iets bij voorstellen. Maar dan nog hadden ze tegen mij mogen zeggen, van nou, als je dan toch refereert, refereer dan iets met een nieuwswaarde. Alleen maar die dingen. Maar er stonden ook heel veel dingen op over de paus bijvoorbeeld. Had ik weer wat gevonden over de paus. Dan maakte ik daar een artikeltje van op mijn website. Met weer een linkje naar waar ik het gevonden had. En dan een soort beschouwing erbij getypt. Dat mag toch, lijkt mij. Dat is toch nieuws. De paus had weer eens wat uitgevroren. Er zijn dagen geweest dat ik 300 views. Ja, dat kan ik dan zien, hè? Dat ze binnenkomen, dan kan ik zien dat ze van Nu Jij afkomen. En toen was ik bezig met een serie over de paus. Toen ging het al, weer allemaal dingetjes verzameld. En in een boom. Een totale ban. Aha. Nou, nog geprobeerd om met die mensen in contact te komen. Van wat heb ik stout gedaan? Hè? Nou, geen reactie. Alleen maar iets van, je hebt de huisregels overtreden. En nu is het afgelopen. Ik vertel het. En voor de rest helemaal niks. Ja, houd toch op. En dan ben ik al die links, al die leuke dingen, allemaal aan pleiten. Ja, leuk is dat.
Nou, even later werd nu jij opgeheven. Nou ja, dat is ook niet zo erg, want ze waren toch kennelijk bezig om de boel te kappen. En nu jij, vond ik, daar zat, het is nu weer opnieuw in de lucht, maar in een soort afgeslankte, saaie versie. Niet meer zo leuk als vroeger. Maar het was vroeger wel leuk, had je aan de link, in de linkerkolom, daar stonden de laatste berichten. En dan degene met de... Oh ja, dan had je de laatste berichten en dan heb je ook nog een kolom met de best bekeken berichten van vandaag en de beste bekeken berichten van deze week. Dat vond ik wel een leuk interface. Maar het viel me op dat als je dan, als ik dat deed of een ander, en dan postte je iets over 9/11, die aanslagen van 11 september, en dan kwamen daar een commentaar op, joh. Van steeds dezelfde accounts, ja, mensen. Ja, het was misschien maar één mens. Met onder die onder verschillende namen bezig was. Het zou kunnen. En dan lelijke dingen zeggen, joh. Terwijl, niet per se dan over mij, hè, maar ook over andere mensen die er dingen op hadden gezet. Jeetje, wat een taalgebruik. En insinuerend, joh. Maar toen probeerde ik het zelf ook, had ik ook weer iets gevonden over 9/11. Denk, oh, wat interessant. Ik pleur hem erop. Maar toen gingen ze tegen mij lopen zeiken. Ja, wat denk, wat homo je nou? Wat is daar nou sociaal aan? Als het een social media is. Ga toch weg. Irriteerde me. En wat ik ook merkte is als je die mensen dan keurig, logisch, formeel een antwoord geeft. En je gebruikt geen vieze woorden, maakt niet uit, maar je geeft een nette reactie. Dan worden ze nog gemeener. Taalgebruik, joh. Ja, waar is de moderator? Dat beviel me al niet. Maar het leverde mij honderden views op naar mijn eigen website. En dat vond ik wel weer leuk. Ja, dan kijk eens even in de rondte. Het is best een leuke website. Perry7.nl. Hij is nu nog in de lucht. Ja, kijk even in de rondte. Zo stom is het niet. Best leuke dingen. Als je een avondje niks te doen hebt. Nou, nu jij was dus afgelopen. Nou, mooi zo. Even later werd nu jij opgeheven. Verbeterd. En nou is het helemaal niks meer. Je mag alleen maar refereren aan de Gelderlander en de Volkskrant. Nou, dat vind ik niet sociaal. Je mag dus niet refereren aan je eigen website. Overtreding van de huisregels. Ik ga er weer. Nou, en dan had ik een YouTube kanaal voor mijn band. Heb ik nog steeds. En die band die heette De Hufters. Nou, best een leuke band. Viermansformatie. Jan-Willem Vermeulen op de drum. Edwin Steenstra op liedgitaar. René Balduk op bas. We hadden zelfs een fanclub. Nou, zo is dat begonnen. En dan kan je die naam kan je niet meer veranderen. Vind ik ook een beetje flauw. Maar dat kan dat niet. Dus nu is het nog steeds youtube.com/user/dehufters. En dat is één woord. En hoe je De Hufters spelt, dat ga ik niet uitleggen. Dat kan je zelf wel. Het is niet met een V van Victor. Maar toen ben ik daarop begonnen met nieuwsuitzendingen. En heb ik het formaat gekozen, nieuws, en dan drie cijfers.
te beginnen met 001. En in de eerste, ik weet niet of die er nog op staat, maar in die eerste uitzending leg ik uit van ja, ik heb gekozen voor 3 cijfers, want ik maak niet meer dan 999 uitzendingen en dan heb ik het genoeg gewerkt. En ik zit nou ergens in tegen de 600 aan. Ongeveer 400 uitzendingen te gaan. Dan is het op. En wat ik dan ga doen, weet ik niet. En dan heb ik een Facebook-account genomen. Dat is toch gratis. En dan maakte ik een filmpje en dan uploaden. En dan in de beschrijving er iets bij zetten. En die tags eronder invullen, die trefwoorden. En als het er allemaal netjes op stond, dan kan je share doen. En dan share dan ik hem naar Facebook. En dat leverde mij toch wat meer views op. En Facebook in die dagen, dat was best leuk, moet ik zeggen. Allemaal mensen die je half kent, half. En sommige mensen ken je echt goed. Ja, en niet iedereen vult zijn dagen met het fotograferen van de avondmaaltijd om te laten zien dat hij gaat eten. Niet echt schokkend. Wel leuke berichten staat er ook bij. Nou, en ik refereerde dan aan YouTube. En toen zag ik mijn views teruglopen op YouTube. Wie was dat? Ja. Heb ik iets fout gedaan of zo? En nu kwam ik erachter hoor, dus van de week. Dat ik doe een post en dan doe ik share op Facebook. En inderdaad staat mijn bericht bovenaan. Ik mooi zo, die staat erop. En 10 seconden later was die weg. Ik denk, wat krijgen we nou? Wat is daar sociaal aan? Dat klopt toch niet? En dan geen opgave en reden of helemaal niks? Niet eens een rood balkje bij Facebook van... Als je gaat sharen, vanwege de overtreding van de huisregels, hebben we je bericht verwijderd. Dat zegt het dan. Dan weet ik tenminste wat ik fout heb gedaan. Beetje reden erbij. Ik doe er helemaal niks. Ik ben geen antisemiet, helemaal niet. Ik ben rationeel en probeer een beetje grappig te zijn en... Daar was het toch voor bedoeld? Nou dan. Nou, nog een beetje met wat vrienden gebeld. Van wat vinden jullie nou? En lalala. En, maar dat werd zo'n ingewikkeld verhaal dat ik nou stap. Heb ik me afgemeld. Door Wim Kruidentuin zei nog van, je kan proberen om een klacht in te dienen, maar ik geef je niet veel kans dat ze daarop reageren. Nou, en ik wil mijn tere kinderziel niet gaan vermoeien met wachten op een reactie van Facebook. En wat me ook opviel aan Facebook, voor die tijd al, is dat ze de hoeveelheid reclamemateriaal, die voeren ze op. En nu met die gele hesjes, er zitten daar posts bij, waarvan ik denk, dit doe je niet als particulier. Dat kan ik me niet voorstellen. De hele lerpe tekst. Gevuld met een lulkoek. Over de gele hesjes dit en de gele hesjes dat. Die Martine van der Velde die erop zat, die zit er nog steeds. Dat geloof ik niet. Dat is geen vrouw die Martine heet van de voornaam en van der Velde van de nachtnamen. Dat is een troll. Een namaakpost. En die gele hersiebeweging ben ik ook helemaal niks. En een geel hersje over straat lopen, ja, dan komt de wereld vrij. Dan
dan gaan we eindelijk uit de EU. Ja, dat geloof je toch zelf niet? Er was een paar weken terug, er zat er iemand die had een heel grappig dingetje. Er was een band en die heette The Measles. Die werd dan aangekondigd. En dan, die man die daarnaast stond met de microfoon, die zei... Ja, dankzij de antivaxxers is de band weer terug. Ga toch. Ik heb de mazelen gehad als kind. Ik was een week lang niet naar school. Oh, wat was dat erg. Ik vond dat dus niet erg. Niet dat ik de school vervelend vond, maar een weekje niet naar school. Ja, daar heb je geen leerachterstand van. Niet in mijn geval. Ik leerde denk ik meer van de boeken van de bibliotheek dan mij in de klas werd verteld. En dan kreeg ik een reactie op, jongen. En toen ging ik mezelf verdedigen. En toen werd ik geblokt. Wat is dit nou? Kijk, als iemand zijn kind wil laten vaccineren, moet hij dat lekker zelf weten, vind ik. Maar niet een beetje degene, de ouders die dat niet doen, een beetje lopen beschuldigen dat ze daarmee andere kinderen ziek maken. Flikker toch op. Door het laatste sterfgeval van mazelen in West-Europa, waar de hygiëne vrij goed is en de leefomstandigheden nou, meer dan gemiddeld. Het laatste sterfgeval was in 1990. 20 jaar geleden. Wat lul je nou al? Mazelen is ja, in landen als Nigeria, de Sub-Saharan, onder de Sahara. Ja, als je daar de mazelen oploopt, daar heb je een hoge mortaliteit, relatief ten opzichte van Europa. Namelijk 140 keer zo hoog. Maar dat betekent niet dat je die bevolking moet gaan inenten tegen de mazelen. Nee, er moet wat doen aan die leefomstandigheden. Als je dat wil. Als je dan toch wat wil doen, ja, verbeter dat dan. Want de mazelen is helemaal niet dodelijk. Het is een kinderziekte. Als je de mazelen... oudere leeftijd krijgt, ja, dan ben je iets meer de bok. Dat is ook de reden waarom het een gebruik was om mazelenfeestjes te houden. Dus er gingen ouders met hun kind op bezoek bij een kind dat de mazelen had. En dan kregen die kinderen gelijk ook de mazelen. En dan dachten die ouders, mooi zo, dan zijn we daar vanaf. Die kind is een week knock-out en that's it. 2 weken. Dat vond ik al niet leuk meer. En dat boze. Jij bent een antivaxxer. Nou, dat ben ik helemaal niet. Ik ben voor vrijheid. Als mensen zich willen laten vaccineren, moeten ze dat lekker doen. Kijk, zoiets als de mazelen, dat is een virus. Maar dat roei je niet uit. Dat kan niet. Mafketel. Zelfs polio, dat komt nog voor. Pokken. Natuurlijk. Maar is je kind lekker een goede gezondheid en zo? Er is allemaal niks aan de hand. Ook polio niet, by the way. Homo, polio is kinderverlamming. Nee, homo. Polio is een virus en daar ga je behoorlijk knock-out van. En niet iedereen, by the way. Sommige mensen... komen in contact met het virus, maar die hebben een afweersysteem en die maakt daar korte metten mee. Nou, dan heb je nog wat, zeg maar, semi-verzwakte of zo. Nou, daarvan geneest 90% onder die verzwakte groep. Dus wat is het risico van kinderverlamming, want daar heb je het over, dat ik in een kinderverlamming oploopt. Hoe groot is die kans? 1% of zo?
0,1%. En dan moet iedereen zich lopen inenten tegen de polio. Ja, maar wat zijn daar de gevolgen van? Maar dat weet ook geen hond. Dat wordt niet of nauwelijks onderzocht. Dus als mensen hun kind willen laten inenten tegen de polio, dan moeten ze dat vooral lekker zelf weten. Maar je neemt een risico. Want als je kind een goed afweersysteem heeft, dan ben je mee uitgerust van de heren, heren. Maakt het niet uit wat er binnenkomt. Je witte bloedlichaampjes denken, ah, het eten staat op tafel. Nee, maar dat is lekker. Die vreten alles op. Ook kankercellen worden opgegeten door je afweersysteem. Punt. Maar dan moet het wel werken. En wanneer werkt het afweersysteem minder? Nou, dat is bij stress. En wat voor soorten stress zijn er? Nou, dat zijn er maar twee. Dat is namelijk geestelijke stress en lichamelijke stress. En lichamelijke stress komt voor slechte voeding, geen goede beweging, en geen frisse lucht en dat soort dingen. En zorgen dat je kind geen stress heeft, geen geestelijke stress heeft. Ja, dat zorgt de ouder. De ouders zorgen daarvoor. En je kind geen zorgen laat maken. Want mijn dochter die kwam thuis en die zei, als het zo doorgaat, dan blijf ik zitten. Ik zei, nou en? Ja, waar maak je je zorgen over? En mijn kind heeft een jaar overgeslagen op de lagere school. Nou, maar ze ligt toch al een jaar voor en ze is een vroege leerling. Wat zeur je nou? Mijn dochter was een beetje teleurgesteld. Ze zei, ja, maar ik wil heel graag over. Ik zei, nou, als jij dat wil. Maar dat is jouw wil. Maar van mij hoeft het niet. Geen geestelijke stress bij je kind. Dat is meer van onzin. Dat zijn van die dingen. Je moet je kind goed te eten geven. Gevarieerd. Niet elke dag mac and cheese. Vindt mijn kind ook heel lekker, want kreeg ze niet elke dag van haar. Maar zo af en toe. Weet je hoe je dat maakt? Heel simpel. Heb je wat nodig? Macaroni. En dan hebben we iets van geraspte kaas. En een dikke plak ham. Ja, die macaroni een beetje koken. Iets voor al dente stoppen met koken. Dan giet je hem af. Laat je hem even afstomen. Dan doe je de kaas erin. Schoot olijfolie erbij. En dan weer de vuur eronder. Daarom moet die macaroni niet helemaal gaar zijn. Dan ga je hem nog even lekker verhitten. Dan smelt die kaas en dan donder je die ham erin. Dan door blijven roeren. Dan een kommetje en dan... een soeplepel erin, dan smaakt het niet. Ik vind het niet lekker, by the way. Mij doe je daar geen plezier mee, maar die kinderen vinden dat heerlijk. En voor een keertje mag dat toch. En dan weer wat anders eten. Verse school bijvoorbeeld. Ja, niet vers, maar haal ik van die hele school. Heb ik mijn kind uitgelegd van kijk, dit is een hele school. En dan die ga je zo even, dat is helemaal niet zo moeilijk, die kop moet eraf. En je steekt je mes bij het poepeltje van de school, steek je hem erin en naar voren halen. Haal je al die meuk eruit, die flik je in de vuilnisbak. En dan die buitenste gaten haal je eraf. Die staart kan je er even al aan laten zitten. Moet je maar kijken. Lekker hoor. Een beetje insnijden aan de bovenkant. 3 snijtjes is genoeg. En dan bak je hem eerst met de ingesneden kant naar boven. Naar onder. Ja. En dan in een simpele olie. Je kan hem nog inzouten van tevoren of dat doe je achteraf. Of helemaal geen zout, doe je zoutpot op tafel. Lekker hoor. Ja, zo is goed. Het kost geen drol, by the way. Wel als je hem schoon laat maken, dan is dat duurder, maar dat doe je toch zelf. Kan je je kind uitleggen hoe dat moet.
Zo zorg je voor een gezond kind. Dat is het truc. Ja, de moeder van mijn kind die veroorzaakt heel veel geestelijke stress. Als je overal zorgen over. Oh ja, mama heeft dit gezicht, mama heeft dat gezicht. Ja, om terug te keren naar Facebook, we hebben gezeur erover. Stel dat je maf kijkt. En dan mij even bannen. We houden dan van die discussiegroep dan. Ik mocht niet meer posten, ik mocht niet meer reageren. De measles zijn terug, dankzij de antivaxers. Nou, de measles gaan nooit weg. Wat hoort er maar. Wel meer dingen. Wim Kruidentuin, die had een vriend en die haalde ieder jaar de griepprik. En dan kreeg hij een paar dagen daarna, werd hij grieperig. Ja, vind je het gek? Ja, je laat je inspuiten met ziektemeuk. En die is dan weliswaar verzwakt, maar het is nog steeds ziektemeuk. Hè? Direct in je bloedbaan. Mafketel. En natuurlijk merk je dat. Als je van een vaccin geen nawerking hebt, dan heeft het niet gewerkt. Van een vaccin hoor je. En dan uiteindelijk, oh, ik voel me niet zo lekker vandaag. Ja, je bent gevaccineerd. Een ander goed advies is, voordat je je kind laat vaccineren, dat je in de dagen daaraan voorafgaand, of de weken, dat je echt denkt om veel vitamines en een. Nee, we gaan niet naar de McDonald's. Waarom niet, mama? Nou, je wordt volgende week gevaccineerd. Dus we eten vandaag. Eten we dan een stampot rauwe andijvie met doorgebakken spekjes. En na afloop vla met kruisbessen. Rode bessen. Om bessen veel vitamine C erin rammen. En dan krijgt de kind een vaccin en dan loopt het goed af. Maar als je kind uitgeput is, of vermoeid is, of gestrest is, en je laat het dan injecteren in de bloedbaan met verzwakte ziektekiemen, ja, dan moet je hem even afwachten wat de gevolgen zijn. Anyway, die vriend van Wim, die sloeg het voor de gein een jaartje over. Hij dacht, nou, dit jaar ga ik niet voor de griepprik. En wat bleek? Hij werd ook helemaal niet grieperig. Oh, zei hij. Nou, dan doe ik het nooit meer. Nee, een hele verstandige vriend. Van Wim Kruidentuin. En de reclames. Daar mag voor mij best reclame op staan. Dat vind ik niet erg. Maar die reclames, die staan tussen de berichten in. En dat vind ik niet eerlijk. Ik doe er al een balk ernaast en dan zat er boven advertisements. En dan mag je laten bewegen, laten scrollen om de aandacht te trekken. Blinken, blinken, blinken. Ja, dat interesseert me geen zak. Maar die kolom waar de berichten in staan, dat moeten echt de berichten zijn van de gebruikers. Lijkt mij. En niet dat je iedere keer, dat je naar zo'n bericht kijkt en wat, wie heeft dit dan nou? En dan kijk je erboven en dan staat er boven gesponsord. Ik ja. Ik denk dat je zit te kijken naar een fotootje en een tekst van Mien Buitenhuis. En dat is helemaal niet Mien Buitenhuis. Dat is gesponsord van de ABN AMRO Bank. Ja, dat ging me irriteren. En dan los van het feit. De Brigant hier in Arnhem. Hè? Zo'n soort particuliere. Het is een particuliere organisatie, maar er komen allemaal jonge mensen. Een soort huiskamer aan het begin. Ik heb geen griep al. Aan het begin van de Apeldoornse weg. Best een leuke tent. Ook vol volwassen mensen. Heel veel live muziek. En die kondigen dan optredens aan. Van allemaal bands en zo. Ja, dat vind ik op Facebook hoor. Daar is het toch voor bedoeld. En allerlei mensen gaan dan foto's maken van een avondmaaltijd. En denk, ja, dat hoef ik niet te weten.
er ook zo iemand en die tekent graag en schildert graag. Dat vind ik prima. Gaat hij dan beginnen aan een of andere tekening. En dan heeft hij een paar lijntjes erop staan. En dan gaat hij dat inscannen. En dat zet hij op Facebook. De rest volgt nog. En even later krijg je dan datzelfde ding. Maar dan heb je wat meer lijntjes gezet. En een paar kleurtjes erin. En dan zet hij het ook weer op Facebook. En dan krijg je 5, 6, 7, 8, 9, 10 van die posts. En dan is die tekening af. En dan komt de volgende. De ja toch. Maar goed, zo iemand kan je dan blokken. Dat hoef ik niet te zien. Ik vind het best leuk om te kijken naar een schilderij of een tekening. Vind ik best, maar laat het zien als het af is, AUB. Niks te maken met het ontwikkelingsproces. Er stond er op Facebook een vent en die heette Ralph Brouwers. En die kwam met zijn mombakkers in beeld. En die zat een beetje te filmineren, op een vriendelijke manier, moet ik zeggen. Maar wel over de issues. Chemtrails, irriteert mij ook in hoge mate. Ik ben luchthygiëne dinges. Ik had een 8 bij mijn doctoraal. En ook alleen maar goede cijfers voor kandidaats A, had ik voor het eerst luchtverontreiniging. Dus ik weet er wel wat van. En ik keek heel vaak naar de lucht. Altijd. Zeker toen ik wist, meteorologie heb ik ook gedaan, dat hoort erbij. Ik kijk altijd naar de lucht. Is er een inversie? Allemaal fenomenen zoals bifurcatie. En dan reed ik langs met de bussen, langs de Parenco. Ja, Parenco, dat is die papierfabriek bij Renkum. Dan keek ik altijd naar die stoom die eruit kwam. Die condenseert dan en die zie je omhoog gaan. En ja, soms gaat hij gewoon keirecht omhoog. En soms zie je hem keirecht omhoog gaan en dan krijgt hij een knik. En dan heb je een inversie. Het heeft te maken met koude luchtlagen en warmere luchtlagen. Nooit een chemtrail gezien. In 1998, toen begon het. Nou, Ralph had het erover en over andere dingen. Hij leek me aardig gegozen. Hij kan in Nederland geboren zijn, maar zijn familie, zijn voorouders, die komen ergens vandaan. Maar dat interesseert mij ook. Interessen interesseren mij niet. Het gedrag van mensen interesseert mij. En het gedrag van Ralph vond ik hartstikke leuk. Half een boodschapje gestuurd en uiteindelijk met hem via Facebook Messenger even contact. Niks opgenomen, helemaal niks. Ja, waren we lekker aan het kletsen? Nee, klik. Verbinding verbroken. Ja, ik nog een boodschapje sturen van: hey Ralf, waar ben je? Niks, hè? Ja. Nou, oké, dan maar. Weer wat anders gaan doen. En dan de volgende dag, Ralph die stond bijna dagelijks met een geinig filmpje van zijn eigen. Met een leuk verhaal, die nou weer had meegemaakt. Helemaal niks meer van Ralph. Hè? Ik heb ook nog een post op Facebook gezet, waar is Ralph Brouwers gebleven? Was er nog iemand die zei, ja dan moet je hem een berichtje sturen. Nou, dat heb ik gedaan. Maar dan kreeg ik een of andere melding van Facebook, van ja het verzenden van het bericht dat is mislukt. Wat is er nou aan de hand? Ja, daar kan je over gaan fantaseren. Hè? Nou ja, het toch over hebben. Als jij een Facebook-account, ik heb het niet meer. Maar kijk even waar Ralph Brouwers gebleven is. Ralph met PH en Brouwers is B-R-O-U-M-S. B-R-O-U. NS. Ralph met PH en een Brouwers. Kijk maar of u nog kan vinden. Ik kan me niet voorstellen dat die jongen zich afgemeld heeft. En zeker niet naar aanleiding van het gesprek wat we hadden, want het ging hartstikke gezellig. We hebben hem geen vieze woorden gezegd. Dus, hey Ralph, wie ben jij dan?
Ik had hem nooit gesproken. En ik had nog van alles aan hem te vragen. En ik wilde hem ook nog complimenten geven. En Ralf, ik vind dat die filmpjes van jou, dat doe je goed. Serieus. Amateuristisch, dat is geen professional. Maar amateuristisch betekent uit liefde. Amore betekent liefde. Uit liefde geplaatst, zonder geldelijk gewin in het vooruitzicht. Social media, ik weet niet wat er sociaal aan is. En mijn YouTube kanaal, ja, dat staat nog in de lucht. Maar vraag me af hoe lang. En als ik daar straks afgedonderd word, wat zomaar kan, hè? Ik heb 1 community strike. En het was omdat ik een foto had gebruikt voor een filmpje. En dat is een foto die staat gewoon op internet. Als je intypt Angela Merkel, spatie nudist, enter. Ga maar zoeken. Heb je hem zo. Dan zie je de borsten van Angela Merkel. Samen met de borsten van haar 2 vriendinnen. Ik neem aan dat dat vriendinnen waren. Helemaal in de blote niks niet. Nou, oké, dat mag dan niet. Maar dan denk ik, ja, dat heb ik 1 keer gedaan. Dat is ook alweer een half jaar geleden. Maar er staat nog steeds 1 community strike. Hey, wat lul je nou? Dat zijn we toch alweer vergeten. Ik kreeg die community strike. En het eerste wat ik gedaan heb, is dat ik die video verwijderd heb. Want als het niet mag, nou, gewoon dan gooi ik hem weer weg. Ja, snorrie, wist ik veel. Ik dacht, ja, die foto die kan iedereen zo vinden. Dus dan mag ik hem ook gebruiken als... Hè? Want we hadden een uitzending samen met Marco. Was wel op de grens of zo. Maar. En die heette Seks met Angela Merkel. Nou, Marco en ik allebei met de papiertjes op. En toen dronk ik nog. Ja, ik ben pas een week gestopt met drinken. Maar wel wat gein. Wel leuk. En een leuke titel. Het was alleen maar satirisch bedoeld. Je gaat er geen seks hebben met Angela Merkel. Zo'n mooie vrouw is het nou ook weer niet. Ook niet toen ze het winter was. En dat kan je zien op die foto. Niet echt een taille of zo. En een beetje asymmetrische borsten. Maar ja, dat heeft iedere vrouw. In meer of mindere mate. Nou, die staat er nog steeds, die community strike. Nou, daar ben ik er ook rabiaat mee gestopt. Ik maak heel veel foto's hier in de stad. Dus ik heb voldoende fotomateriaal. Dan pleur je er 1 foto op, boven je mp3, en dan maak je daar een filmpje van, een mp4. En dan nog even compressen met handbrake, en dan uploaden. Ging prima, gaat prima. Maar nog steeds staat hij daar. Ja, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ah, haal nu de community strike eraf. Die film is toch weg. Even flauw van hem. En wat moeten we dan straks, hè? Als mensen zoals ik van YouTube afgedonderd worden? Nou, niet dat ik de meest wereldschokkende informatie heb voor iedereen. Daar gaat het mij niet om. Maar als ik er afgedonderd kan worden, ja, dan worden andere mensen er ook afgedonderd. Ja, maar dat is niet leuk. Dat is niet sociaal. Dat wil ik maar zeggen. En op Facebook staan alleen maar posts van mensen die een foto maken van de pasta alla bolognese. Want als ze zeggen, nou, ik vind het zo leuk hier. Er is ook zo iemand in die post dan van, ik zit lekker koffie te drinken daar en daar. Dat is een of ander appje, want dan ben je ergens en met je GPS weet dat ding precies waar je zit. Dan lig je post maar waar ik zit en dan typ je erbij, ik zit koffie te drinken.
Is dat sociaal? Waarom moet je... Ja, ik kan er ook wel een foto maken van mijn toilet, want ik ga zo dadelijk pissen. Als dat het enige is van Facebook, nou, dan noem ik e-social media. Wat eten we vanavond? Nou, nog even op Facebook kijken wat andere mensen eten. Ha, ha, ha. Maar als straks YouTube Bye Bye Monkey is, van een film is dat uit de jaren 70, begin jaren 80. Bye Bye Monkey. Als Facebook Bye Bye Monkey is voor mensen zoals ik, dat is een hele grote groep mensen met, noem het maar, kritische filmpjes. Pat Condell uit Engeland, voormalige stand-up comedian. Zo lekker tekeer gaat tegen de EU en de massale immigratie en de euro. Nou, die hebben ze in Engeland niet. Die heeft ook al last. Jörg Liesman heeft ook al twee waarschuwingen gehad. Terwijl Jörg Liesman alleen maar oude boeken uit de 19e eeuw bespreekt. Ja, maar dan ga je echt te ver, vind ik wel. Naar mijn mening, hè? Dat vind ik niet sociaal. Ik vind het ook niet kunnen. Dat is helemaal geen alternatieve media. Zwaar gereguleerd. Nou, en het alternatief is dat je zelf gaat streamen. Dat kan gelukkig. Ik weet zo 1, 2, 3 niet hoe dat moet, maar dat heb je voor elkaar. Trouwens, ik weet wel ongeveer hoe dat moet. Het is niet eens zo heel erg ingewikkeld. Ik zou het kunnen. Apache, die kan dat. Apache kan je laten streamen. Apache is een webserver, dinges. Of zo. Dat is een webserver. Open source. En Apache kan je dus een MP4, dat is een filmpje. Die Apache die kan je zo meelezen, meekijken. Dus het kan, we kunnen het ook zelf doen. Dat gaan doen, dan komen we er ook achter hoe ontzettend duur dat is voor degene die de streaming service verzorgt. Dan moet dan wel een. Ja, er moet een tiet geld op tafel liggen. Goed, je doet dan ook een uitzending op internet. Dat mag wat kosten. En YouTube is helemaal gratis. Dat is verdacht. Je gaat mij niet vertellen dat die hele organisatie blijft draaien op de advertentieinkomsten. Daarvoor leveren die advertenties toch echt niet genoeg. Lijkt mij. That's only me. Dus ik denk dat YouTube en Facebook, ja, daar zitten gedachten achter, man. Van mensen met een hele hoop geld. Ik heb op YouTube heb ik nou dus bijna 600 filmpjes staan. Ieder filmpje is toch minimaal 100 MB. Even kijken hoeveel opslag dat is. Rekenmachine. Wat zei ik nou? 600 filmpjes. Okay. Nou, 100 MB is niet helemaal reëel. 150.
90 gigabyte. Ja, dat past niet op een YouTube-stickje, op een USB-stickje. 90 gigabyte, dat is best veel. En dat is alleen maar per die winkel. ...90 MB gratis opslag. Hallo. En wie betaalt dat? Dat is voor mij een vraag hoor. Voor jou hopelijk een weet, maar ik zou niet weten wie dat betaalt. Iemand betaalt dat. Alleen het stroomverbruik al. Het is mij verteld, ik weet niet of het waar is, maar dat een deel van de computers van YouTube, die staan in de buurt van Delfzijl, waar die aluminium smelterij, dat werkt met elektra, hebben een enorm stroomverbruik. En die smelterij van het bauxiet aluminium, ja, die heeft met de overheid een dealtje gemaakt. Dus de Nederlandse huishouding die betaalt dan 25 cent per kilowattuur. Ja, niet die aluminium smelterij. Die betaalt een dubbeltje, 5 cent per kilowattuur. En toen dachten we, dat is het verhaal. Ik weet niet of het helemaal klopt. Maar dat dan YouTube met de gemeente Delfzijl heeft afgesproken van, nou, die aluminiumsmelterij, die koopt het bij jullie voor 5 cent per kilowattuur. En willen wij dat ook. Kan je nagaan. En al die computers die je nodig hebt en al die harde schijven. 90 gigabyte. Ja, en hoeveel mensen posten er op YouTube? 1 miljoen of zo? Dan praat je over petabytes. Ja. Duizenden terabytes. Iemand moet die harde schijven aanschaffen. En dan gaan ze ook nog stroom verbruiken. Halleluja. Prijs de Heer. Maar het lijkt me wel leuk als we straks helemaal met z'n allen door YouTube hebben heen geprikt. Dat we dan privé streaming services gaan doen. En dan maar een hele hoop verschillende. Allemaal kleintjes. Kan toch ook. Ze kunnen niet alles verbieden namelijk. Voorlopig dan, hè? Tenzij de echte, de Big Brother toestand toeslaat. Ja, daar zitten we wel zo weer in de shit, dan maakt het ook niet meer uit. Dan snapt iedereen al dat we zwaar in de shit zitten, dus er hoeft er niemand meer gewaarschuwd te worden. Maar de social media zijn niet sociaal. Punt. Het is asociaal gebeuren. Het opereert onder een valse vlag. Namelijk de vlag van vrijheid en iedereen heeft een mening en dat mag allemaal. En nee, dat mag helemaal niet. Er staat er eentje bij Jörg Liesman op zijn kanaal. Daaronder staat zoiets van censuur, uitroepteken. Bekijk hem maar even. Dat gaat om een hoofdstuk van een boek uit de 19e eeuw. Het lijkt ons beter dat het volk niet op de hoogte is van dit boek. Tje. Dat is asociaal. En Jörg had er ook eentje op gepleurd en die heette, dat is al een tijdje terug, en die heette op zijn Nederlandse Joden, Jezuïeten en vrijmetselaars. Community strike. En waarom?
Joodse, het Joodse volk of mensen van Joodse afkomst, hoe je het moet zeggen, die worden door het Vaticaan gebruikt als zondebokken. Die moeten dan vooraan staan en iedereen zegt, oh die Joden, het ergste zegt, oh, die Joden hebben het weer gedaan. Dat is gemeen, de Joden hebben het helemaal niet gedaan. Wat leuk, Wim die reageert. Even kijken, misschien staat er wat in wat jullie... Wim gaat het aan, hè? Censuurvormen. Oh, nee. Nee, dat moet ik helemaal lezen. Dat ga ik wel even doen, hoor. Ja, het is overal, het is all over the world. En dan heb je zo'n vent en die heet Dr. David Duke. Die zit iedere keer te zeiken over de Joden. Die heeft nog nooit een band gehad. Gek, hè? David Duke uit Amerika. Zo'n man met een hele goede hairdo en zo'n hele hippe baard. En die blauwe ogen. Zo'n blond-eyed, blue-eyed devil. Allemaal heeft over de Europese erfenis en hoe de Joden dat kapot proberen te maken. Dat gaat om leeg. Er is ook zo'n film, die staat ook op YouTube. Kijk nu nog staan. Die staan ze er al niet aan. Die heette Adolf Hitler. Adolf Hitler. Story never told. Ja, deel 1 tot en met 27. Ja, even de video's te maken. Ik heb ze allemaal gekeken. Ja, er staat er, ja. De volledige 6 uur staat er nog steeds op. Hoeveel views heeft dat ding? Mijn dochter vond het niet zo gezellig. Toen wist ik nog niet zoveel over die scam waarbij ze die Joden iedere keer lopen af te zijn. Uitermate merkwaardig filmpje. En er zit copyrighted music onder. Is copyrighted music. Dramatische muziek met koorden bij en zo. De hele dramatische documentaire. Ik zeg niet dat alles wat ze hier vertellen niet waar is, maar... De Duitsers waren ook de lul in de Tweede Wereldoorlog. En daar wordt bij stilgestaan. En dat is dan... Je hebt het muziekje van... Tada, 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 tada. Uitermate verdachte film. Documentaire. Maar wel heel veel originale beelden. En filmpjes uit die tijd. Maar die worden afgewisseld met dingen en die zijn geacteerd. Ik denk, ja, wie heeft dit betaald, man? En dan de Joden afzeiken. Absoluut een antisemitische film. Ja, waar is de rabbijn die hier tegen in opstand kwam?
Dit ding had er af gaan moeten. Er staat hier 140.000 views. En dat is alleen maar van één versie, want ja, er is al door miljoenen mensen naar gekeken. Naar het, niet naar deze, naar dit exemplaar, maar al die anderen. Doe daar wat aan. Nee, dit is de Joden de schuld geven en dat mag dus wel. En Jörg Liesman wilde alleen maar vertellen dat die Joden de God ganse tijd de schuld krijgen. Terwijl ze er niks mee te maken hebben. Dat je het even weet. En staat het nou op YouTube? Het lijkt eigenlijk niet. Naar het interface kijken. Nee, dit is een eigen private. Die zat op archive.org. Maar ik dacht dat ik hem gekeken had op YouTube. Dit staat er echt. Ja, dit is YouTube. Adolf Hitler, The Story Never Told, Part 2. Of The Greatest Story Never Told. En hier is, ja, die zit ook al hier op 3000 views. Maar het is ook maar één exemplaar. En meerdere kopieën staan er. Maar ik vind dat dit niet mag. Door de Tweede Wereldoorlog, dat was een feestje, hoor. Tussen aanhalingstekens, van de paus. Om Duitsland kapot te maken. En en passant de Joden even mee te pakken. En die Duitsers moesten gepakt worden omdat ze niet katholiek waren. Of voor zover ze niet katholiek waren. Want het zuiden van Duitsland, dat is een katholiek. Ja, dat is in Nederland. Overwegend katholiek. En ze hebben in het zuiden van Duitsland ook een paar bommen laten vallen. Ja, want anders zou het op gaan vallen. Over de geschiedenis is veel gelogen. Je kan, ja, noem mij iets wat in de officiële geschiedenisboeken staat, wat daadwerkelijk de waarheid behelst. Er bijna niks meer. Hier toch weer? Ja toch? Dat is een onzin. Nee, maar Jörg Liesman die krijgt gelijk een community strike. Dan moet die man nog mee oppassen ook, want als hij van YouTube afgeflikkerd wordt, ja, ik zou niet weten waar hij nog verder terecht moet. Ja, Vimeo? Maar die zit ook in de pocket, wat is dat nou? Mijn films, die staan hier allemaal in mijn woning. Ik zal niet vertellen waar. Het staat op een NAS, een Network Address Storage System. En die NAS van mij, die kan 1 terabyte aan. Dus 1000 gigabyte. Maar die staat nog helemaal niet vol. Maar alles wat ik op YouTube pleurt, dat zet ik ook op dat ding. Voor het geval ik een strike krijg, de Ultimately Strike. Je weet nooit wanneer dat gaat overkomen. Ja, dan heb ik in ieder geval het materiaal nog. Niet alle zendingen zijn even goed. Uitzendingen zijn niet even goed. Maar er zitten wel interessante bij. Informatief. Voor het volk. Kijk, en die informatie die wij hebben, wij mensen, en niet iedereen weet dat dus, die info. Jörg weet dat, ik weet het, Brett Norman weet het, Top Press weet het. Victor weet het, uit Hamburg. Michael uit de buurt van Venlo, maar dan over de grens. Bij de Pruzen. Zijn ze weten ze, de Duitsers heten in Limburg de Pruzen. De Prazen. Nou, wij weten het al meer mensen. En nu de rest van de wereld. Vooral de kinderen. Hiervan op de hoogte gestaan.
Moet tijdens de geschiedenislessen moet er een opstand komen in de klasse. Er iemand opstaat en die zegt, meneer, u vertelt onzin, wilt u daarmee ophouden? Zal ik de les even overnemen? Want ik weet er meer van dan u. We gaan u wel even over horen. Ja? Dat hij de hoofdcorrector erbij moet halen. Ja, de klas is in opstand, want ze zeggen dat ik uit mijn nek loop. Al die kinderen van school sturen natuurlijk, hoeven ze mooi niet meer naar school. Dan gaan ze een lekkere zelfstudie doen. Ja toch, het moet een keer afgelopen zijn. Stomme leugenaars. En wij moeten dat stoppen. Als wij niet in opstand komen op een of andere manier, dan wordt het alleen maar erger. Ik moet even een pakje vloer pakken, want ik heb nog steeds een beetje shak. Naar blinde paniek. Niet echt natuurlijk. Stoppen met roken is trouwens ook niet zo moeilijk hoor. Het is heel makkelijk als je wil stoppen met roken. Moet je gewoon niet meer roken. Klaar. Heb je even 2-3 dagen de bipper? Ga je slecht slapen? Slecht. Nou, ik zou geen koffie, maar dat doe ik toch al niet. Nou, geen alcohol, maar dat doe ik toch al niet. Niet meer. Ja, ook pas 7 dagen, maar. Maar met het alcohol drinken stoppen, dus. Ik zei tegen mezelf, dag zelf. Oh, ik zei mezelf tegen mezelf. Dag zelf, wat is er aan de hand? Ik zei, nou, er wordt vandaag geen boodschappen gedaan in de supermarkt voor bier. Oh. We gaan wel naar de supermarkt, maar we halen schoonmaakmiddel. En bij de bakker halen we een halfje wit. Gesneden. Oeh, zegt mijn lichaam. Zit het zo? Ja, zeg ik tegen mijn lichaam. Zo zit het. Want ik ben hier de baas en niet jij. Ja, maar vroeger mocht ik altijd zeggen dat ik ergens zin in had en dan deed je dat gewoon. Ja, dat was vroeger. Toen ik er de pest overheen had, hoe ik in de bips was... Vies woord. Maar dat ben ik niet meer. Dus hoeven we geen alcohol meer te drinken. En het is geen feest, dus hoeven we ook om die reden geen alcohol te drinken. Trouwens, als het feest is, waarom zou je alcohol drinken? Mijn dochter is wat dat betreft echt zo'n heilig boontje. Die drinkt een half glaasje wijn per jaar. En dan heeft ze het weer helemaal gehad. Ja, mijn dochter is een lief kind. Ja, bottom line. Ik kan er wel een beetje over zeuren. Maar dat meen ik niet. Een beetje plagen. Om even te zeggen. Een lief kind. Ze weet niet alles. Dus het enige wat je haar kan verwijten is dat ze een beetje dom is. Maar ja, ze is pas 19. Alsof ik zo verstandig was toen ik 19 was. En voor een deel moet zij natuurlijk slimmer zijn dan ik. Maar wow, niet zo 100 keer slimmer. Beetje slimmer ben ik al lang tevreden. Beetje wijsgeriger dan ik ben ik al lang tevreden. Ik ben best blij met mijn leven. Ik heb een leuke jeugd gehad. Mijn vader die hield van alcohol suipen. Mijn moeder hield van ruzie maken. En ik heb heel veel gevist. Zat ik met mijn hengeltje zo aan de sloot. En dan hoor je die ruzie allemaal niet meer. Was je heel druk met het kijken naar je dobber. En eens in de 2-3 dagen dan ving ik een vis. En die laat je dan netjes weer los. Ja, je gaat toch geen zoetwatervis eten? Gewoon een beetje vissen plagen. Ik heb een leuke jeugd gehad. Een hele leuke grootouders. Altijd goede cijfers op school. Dat scheelt ook niet. Maakt het ook aangenamer.
mijn leven tot nu toe dan? Ik ben niet levensmoe, maar... Tot nu toe heb ik me kapot gelachen. En de afgelopen 2 jaar heb ik zo heel veel dronken. Denk ik, ja, alles moet je een keer in je leven gedaan hebben, hoor. En we hebben gelachen. Met Boy. Die zit in een rolstoel. Ja, met hem kan ik lachen. Blowen en bier drinken. Ja, hij drinkt dan bier. Ik drink in een streetcafé, dronk ik altijd rode wijn. Smaakt ook nergens naar. Zit wel alcohol. En als je half stoned bent, ja, dan smaakt alles goed. Hey, reuze bedankt voor het luisteren. Dit ging over social media. En nu jij. Waar ik afgedonderd ben. En toen is nu jij opgeheven en hebben ze een of ander plastic namaakapparaat voor teruggestopt. Totaal boring. Een auto-ongeluk op de A53. Ja, wat maakt mij dan aan? Op de A53 is gistermiddag een verkeersongeval geweest. Waarbij 4 personen betrokken werden. Er was een ambulance ter plaatse. Waar niemand hoefde mee. Maar voor alle zekerheid kwam de ambulance. De politie is nog met de zaak bezig en kan niets zeggen over de toedracht. Kijk, mooi, dat weten we ook weer. Hey, ja, reuze bedankt voor de luisteren. En uit respect voor jullie, serieus. Ik hou niet van iedereen, maar... Ik hou niet van iedereen op dezelfde manier, moet ik zeggen. Ik hou van iedereen, maar niet op dezelfde manier. Zoals Christus zei, heb uw naaste lief en heb uw vijanden lief. Maar je gaat mij niet vertellen dat Christus vertelde, je moet je vijanden op dezelfde manier lief hebben als je naast. Dat heeft hij niet gezegd. Nou dan. En uit respect voor jullie, die ik beschouw als mijn naaste, omdat jullie dit helemaal hebben uitgeluisterd, zeg ik op zijn hamburgs, tjus, en dag lieverds.